dia. Welkom allemaal. Ik geloof dat ik deze ruimte nog nooit zo vol heb gezien. Zeker niet met journalisten, maar ik begrijp goed dat u met grote getalen hier naartoe bent gekomen. Onder leiding van het Openbaar Ministerie is door de Landsrecherche in samenwerking met het Recherche Samenwerkingsteam, het RST, en het Korps Politie Aruba onderzoek gedaan naar mogelijke gevallen van actieve en passieve omkoping de afgelopen maanden. Het onderzoek richt zich op de verdenking dat de minister van Sociale Zaken, Jeugd en Arbeid samen met een aantal van zijn medewerkers giften, beloften en of diensten heeft aangenomen in verband met door hem verstrekte ontheffingen van de arbeidsmarkttoets, waardoor vreemdelingen in staat werden gesteld werkvergunningen te krijgen. Gedurende dit onderzoek is daarnaast de verdenking ontstaan dat deze minister zich schuldig heeft gemaakt aan ambtsmisbruik en het tewerkstellen van een persoon die dat op grond van haar verblijfstitel in Aruba niet mocht. Ook is de verdenking ontstaan dat de minister zich samen met anderen heeft schuldig gemaakt aan het opzettelijk witwassen van de door hen ontvangen steekpenningen. Het vermoeden bestaat dat de ambtelijke corruptie hoofdzakelijk bestaat uit het vragen en of aannemen van steekpenningen in ruil voor een ontheffing van de arbeidsmarkttoets. Een positieve arbeidsmarkttoets door DPL of een ontheffing van deze toets is immers een voorwaarde voor het verstrekken van een vergunning om te mogen werken in Aruba door de DIMAS. In het kader van het onderzoek wat ik zojuist noemde, werden vandaag en worden vandaag in 13 panden, woningen, bedrijven en een stichting, onder leiding van een tweetal rechters, commissarissen, belast met de behandeling van strafzaken, huiszoekingen verricht. Bij deze huiszoekingen is personeel van de Landsrecherche, het RST, het KPA, de fiscale inlichtingen en het fiscale inlichtingen en opsporingsteam, maar ook de Nederlandse fiscale inlichtingen en opsporingsdienst FIOD, de Koninklijke Marechaussee, met ondersteuning van andere strategische partners betrokken. De huiszoekingen die hebben inmiddels geleid tot inbeslagname van administratie en diverse gegevensdragers. En de huiszoekingen die duren naar verwachting de gehele dag nog voort. Door het Openbaar Ministerie is ervoor gekozen om op dit moment niet over te gaan tot de aanhouding van verdachten. Het Openbaar Ministerie en de diverse opsporingsteams wensen eerst de in beslag genomen documenten en gegevensdragers en overige gegevens te analyseren en getuigen te horen ten einde de verdenkingen verder te ondersteunen en onderbouwen. En naar aanleiding van de uitkomsten van deze analyses en de verhoren van getuigen zullen vervolgingsbeslissingen worden genomen, waarbij aanhoudingen op een later moment zeker niet worden uitgesloten. Dat is de mededeling die ik u op dit moment kan en wil doen namens de diverse partners die hier ook achter de tafel zitten. Ik hoop en verwacht dat u er begrip voor kunt opbrengen dat nu we op dit moment nog vol met het onderzoek bezig zijn, nog vol met de diverse huiszoekingen bezig zijn en alle teams dus nog druk aan het werk zijn en we dus ook nog niet alle informatie hebben, los van de analyse die nog moet worden gedaan, dat u er begrip voor op kunt brengen dat vragen die ongetwijfeld bij u leven op dit moment niet door ons beantwoord kunnen worden. Daarnaast wil ik benadrukken dat de berichtgeving in deze zaak geschiet door het Openbaar Ministerie en niet door de overige partners hier aan tafel. Het persbericht wat ik u zojuist, waarvan ik u zojuist de inhoud kenbaar heb gemaakt, dat zal door onze persvoorlichter straks ook verder in de media worden gestuurd en er zal ook een vertaling in het papiaments komen. Mag ik vragen wat was de aanleiding van het onderzoek?
De aanleiding voor dit onderzoek, en u stelt nu een vraag en die wil ik wel beantwoorden, maar ik hoop dat u er begrip voor hebt dat het er ook niet heel veel meer kunnen worden. Maximaal 5, laat ik u dat zeggen. De aanleiding voor het onderzoek is, en dat weet u zelf, en dat hebt u zelf denk ik ook wel gezien, er verschijnen regelmatig berichten op Facebook. Nou is het natuurlijk zo dat alle berichten die op Facebook verschijnen, dat niet altijd betekent dat die berichten ook inhoudelijk en feitelijk juist zijn. Wij als Openbaar Ministerie dienen natuurlijk te onderzoeken wat de juistheid van Facebook-berichten is. Naast de Facebook-berichten zijn er ook een aantal getuigenverklaringen geweest die hebben gemaakt dat we eerst een feitenonderzoek hebben gedaan. En na dat feitenonderzoek kwam er meer informatie beschikbaar en toen is uiteindelijk ook overgegaan tot een strafrechtelijk onderzoek. Is de minister een verdachte? De minister is een verdachte, jazeker. Is hij de enige minister die verdacht is? Hij is de enige minister die verdacht is. Zijn er nog meerdere collega's, meerdere werknemers van zijn kantoren die ook verdacht zijn? Zijn echtgenoten? Nu stelt u 3 vragen tegelijk. Dat is best lastig om voor mij te beantwoorden, want dan gaat u het antwoord koppelen aan een vraag die ik net niet als dat antwoord bedoeld had. Dus dat moet niet. Er zijn meerdere verdachten van de dienst van de minister. Welke dienst precies? Dat is het ministerie van Sociale Zaken, Jeugd en Arbeid, waar hij de minister van is. Als hij, wat voor straf is er voor zo'n zaak, mocht hij schuldig worden aan politie? Nu loopt u heel erg hard vooruit op wat er uiteindelijk nog zal gaan en kunnen gaan gebeuren. U kunt denken aan geldboetes, maar u kunt ook denken aan onvoorwaardelijke straffen, want u begrijpt de integriteit van het bestuur. Ook op Aruba is ongelooflijk belangrijk. En als we kijken naar ook landen om ons heen, dan worden, als die integriteit in het geding is en bewijsbaar in het geding is, daar over het algemeen forse straffen voor opgelegd. En hoe lang denkt u dat het onderzoek gaat duren? Dat is ook lastig te zeggen, want ik zei al, dat is sterk afhankelijk van de hoeveelheid informatie die we bij de huiszoekingen in beslag gaan nemen. De informatie die we moeten analyseren, maar u mag ervan uitgaan dat dat onderzoek en die analyse nog maanden zal kunnen gaan duren. Maar u weet ook van ons, daar proberen we met de partners die hier bij mij aan tafel zitten voortvarend mee om te gaan. De belangen zijn groot, dat snappen we allemaal. Maar dat kost wel gewoon tijd. En ik heb u al eerder gezegd, goed onderzoek doen kost tijd. En dat is ook waar u allemaal, zoals u hier aanwezig bent, maar waar ook de bevolking van Aruba recht op heeft. Dat we goed onderzoek doen, dat we de waarheid boven tafel krijgen. En als iets zo is, dan is het zo. Maar als iets niet zo is, dan is het niet zo. En daar zijn we natuurlijk mee bezig. Die beslissing is uiteraard, dat begrijpt u niet aan het Openbaar Ministerie. Daar gaan wij niet over. Wij doen strafrechtelijk onderzoek. En over de positie van de minister, of die mag blijven functioneren, niet aan ons. Dus dat is geen bekijking op zijn taak. Dus hij is een verdachte, maar hij mag rustig, hij wordt niks. Wij gaan daar niet over. Het Openbaar Ministerie gaat niet over de vraag of de minister in deze situatie door mag werken. Dat is niet aan ons. We zitten wel in het verkiezingsjaar. Is het wel een beetje onhandig? Want binnen een paar maanden moeten de lijsten gemaakt worden. En stel dat het onderzoek nog niet afgerond is. Het heeft wel zijn impact. Uiteraard heeft het zijn impact. Of het onhandig is, dat laat ik graag voor uw rekening. Ik denk dat het moment altijd lastig is in dit soort onderzoeken. Als we te vroeg zijn, dan zegt u misschien, waarom bent u te vroeg? Als we te laat zijn en we zouden na de verkiezingen hebben ingegrepen, dan zou u gezegd hebben, had u het wellicht niet eerder kunnen doen, want nu zijn er allerlei keuzes gemaakt. U moet van ons aannemen dat op het moment waarop we deze actie hebben gehouden, en daar gaan wij nu eenmaal over, dat is ook onze bevoegdheid en dat bepalen wij met elkaar, het juiste moment is. Dat zijn de laatste, wat mij betreft, dat zijn dan wel de laatste vragen. Nee, in het onderhavige geval denk ik dat daar geen vrees voor bestaat. Dat is nu de reden waarom we de huiszoekingen ook doen. En wij gaan ervan uit dat dat betekent dat we straks alle informatie die we nodig hebben voor het onderzoek ook hebben. De autoriteiten gaan ook alleen van Aruba of van Nederland ook?
De Fiscale Inlichting en Opsporingsdienst uit Aruba die verleent hulp en bijstand. Want u zult begrijpen, deels is het een financieel onderzoek. Het zwaartepunt is financieel. Wij hebben hier financiële regisseurs op het eiland. Maar als we kijken naar de omvang van de zaak, dan hebben we de hulp en de bijstand gevraagd van de FIOD uit Nederland. En we zijn erg blij dat ze die vraag positief hebben beantwoord, zodat ze ons daarin bij kunnen staan en helpen. De laatste vraag. Op dit moment nog niet. Nee. Wat mij betreft, één laatste opmerking. Het is nu 11:10. Dat is redelijk vroeg op de dag. Ik kan u zeggen dat voor ons de dag al heel erg vroeg begonnen is, maar dat is geen enkel probleem. Ik wil het volgende met u afspreken. Gedurende de dag kan het zijn dat er nog nadere informatie komt die ook voor u van belang is. Dat kan ik u op dit moment nog niet zeggen. U mag van mij aannemen dat als er informatie is die wij met u kunnen en willen delen in het belang van het onderzoek, dat we dat ook zullen doen. En ik ga ervan uit dat er dan aan het einde van de middag nog een persbericht komt, en dat zal schriftelijk zijn, waarin nadere informatie aan u wordt verstrekt. En dat is het dan voor vandaag. En ja, ik hoop dat u daar begrip voor op kunt brengen, want we zitten nog midden in de zaak zelf. Ik vind het prettig dat u hier allemaal in grote getalen gekomen bent, omdat wij ook al wel zagen dat er op enig moment wat indianenverhalen over wat er aan de hand was over het eiland gingen. Dat is ook de reden waarom wij gezegd hebben, laten we zo snel mogelijk daarin de duidelijkheid verschaffen. Daar heeft iedereen recht op, daar heeft u recht op, daar heeft de bevolking van Aruba ook recht op. Zullen we daar ook een andere persconferentie die vandaag nog verwachten van u zei? Nou, daar ga ik op zich niet van uit, tenzij er hele bijzondere dingen aan het licht komen. Dat weet u ook van mij. Dan ben ik de eerste om u weer door middel van onze persvoorlichter op te roepen. En dan zien we elkaar aan het einde van de dag terug. Als de dag loopt zoals ik eigenlijk verwacht, dan zal er nog wat extra informatie bij komen. En dan gaan we kijken of we door middel van een persbericht u van die informatie kunnen voorzien. Dank u wel.